extra zwaar treinongeluk in Buizingen in Halle. Twee passagierstreinen die zijn op elkaar gebotst. De situatie is bijzonder ernstig. De burgemeester van Halle heeft bevestigd dat er 20 doden zijn. Er zijn ook veel gewonden. Het ongeluk gebeurde in volle ochtendspits. De hulpdiensten zijn massaal ter plaatse. En we gaan meteen rechtstreeks naar Michael van Drogenbroek. Aan de telefoon heb ik Michael. Michael, goedemorgen. Jij was daar zeer snel na het ongeluk. Hoe was het daar? Ja, we zijn hier toegekomen wanneer ook de hulpdienst aankwam. En het was ook meteen duidelijk dat dit een heel ernstig treinongeval was. Ik sta er nu ook vlakbij. En ja, het is duidelijk dat er twee treinen frontaal tegen elkaar ingereden zijn. En die twee eerste wagons van die treinen die zijn de hoogte ingegaan. En daar zit dan ook een tweede wagon van een van de treinen letterlijk helemaal onder verfrommeld. Dus ja, dat is de trein waar waarschijnlijk die dodelijke slachtoffers, die wagon waar de dodelijke slachtoffers ook in zitten. Ja, wat weet je over die slachtoffers, Michael? Ja, het enige wat we weten is dat er inderdaad voorlopig een bevestiging is van zeker 20 dodelijke slachtoffers. Ik heb ook begrepen, dat hebben we ook zelf gezien, Annelies, dat de rest van de trein nu helemaal leeg is. Een aantal passagiers is op eigen kracht naar buiten gekomen. Dan zijn de zwaargewonden naar buiten gebracht. En er zitten nog altijd, behalve dan ja, in die ene wagon, zitten nog altijd een aantal zwaargewonden in de trein. Want de hulpdiensten rijden hier nog altijd op en aan. En dus ja, het is nu kijken wie er daar in die wagon nog kan gered worden waarschijnlijk. Ja, hoe verloopt de hulpverlening daar? Wel, het is ja, goed gecoördineerd, maar de plekken waar het ongeval gebeurd is net buiten het station van Halle. Het is niet zo makkelijk voor de hulpdiensten om tot daar te komen. Dus ja, het is hier een beetje zoeken van hoe dat die best kunnen ja, naar daar gebracht worden. Ja, en weten we al iets over hoe dit ongeluk is kunnen gebeuren? Nee, ik heb wel gesproken met enkele mensen die uit het terrein kwamen. En wat die zeiden was dat de trein aan het rijden was. Dus die was net het station van Halle buiten gereden, de ene trein. En in elk geval zijn die twee treinen al rijdend tegen elkaar gebotst. Dus dat verklaart wellicht ook ja, waarom het aantal slachtoffers zo hoog is. Het waren dus twee treinen die al rijdend op elkaar gebotst zijn. Mm-hmm. En er is ook een crisiscentrum opgericht, Michael. Wat weet je daarover? Ja, er is een crisiscentrum. Ik heb begrepen dat de passagiers hier uit de trein gekomen zijn, dat die allemaal naar de sporthal hier wat verderop gebracht zijn. De zwaargewonden en de andere gewonden worden op dit moment nog altijd naar ziekenhuis hier in de buurt gebracht, Annelies. Oké, bedankt Michael voor deze toelichting. We zien en horen jou later ook nog terug. En we hebben ook meteen met enkele getuigen kunnen spreken, meteen na het ongeluk. En we gaan eens luisteren naar een van die getuigen. On venait de quitter Anne, le train était tout peu accéléré. Heureusement pas trop vite. Et puis bon, il y a eu le choc. Vous avez vu quelque chose dans la première wagon ou... Non, non, moi j'étais au milieu du train, donc ça a été moins violent. Ja, we gaan het hierbij houden voor dit extra journaal. Zodra er meer nieuws is, komen wij terug met nieuwe extra journaals. Nog even zeggen dat er dus een zwaar treinongeluk is gebeurd in Buizingen in Halle. Twee passagierstreinen zijn er op elkaar gebotst en volgens de burgemeester van Halle zijn er zeker 20 doden gevallen. Dank voor het kijken, tot later.